van de jaar is weggerold. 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 Van ons Heer Jesus Christus, ons verlosser, die voleindiger van ons geloof. Amen. As my ook vanoggend 'n voorreg om saam met u hierdie dag te sien dat mense bevorder word in die godheid. Ek het die poster gesien, my evangelis, hy sê my Boeta, ons is nie genooi nie, maar wat u nie saam met my, ons gaan nie. Ek sê ja, ons gaan ons ondersteun. Ons broers en susters en op die poster sien ek, ons is wat eindelijk vanoggend by die thema Empowered to Serve. En die kerk verloor vullig hierdie ding uit visie uit, dat ons vergeet die doel en die rede hoekom ons empowered is. Paulus skryf hierdie ding en sê dat ons is toegerus. Halleluja, om ook die heiliges toe te rus vir hulle dienste. Maar God hulle geroep het. En ek allemaal moet praat met die leiders wat vanoggend geordineer gaan word. As dat in die eerste plek is, moet nooit uit die oog verloor wie die visie gekry het om nie te bevorder. En net so na as tyd lang, halleluja, dan as ek ook was hier met die raadsvergadering en raak om net soeter. Kan ek praat nie dan? Hierdie jaar, net dit 7 jaar wat ek staan, halleluja, net as een voorstander van die bediening. En hierdie goed sien ons en ons ervaar dit. En hierna as ek in die tyd, as ek oor die klaar gelopen, halleluja, dan verander die hart in die land wat geïnspireerd is om jou te bevorder aan die godheid. Halleluja, en dat is dan die woord van die Here sê, wat ons gewoonlik doen, as julle het 2 dinge gedoen. Julle het vir julle gebaasde reënbakke by mekaar gemaak en brandwater daarin gedrink en my die lewe van die bron, en ek is die bron van die lewende water verlaat. Wanneer ons die bron verlaat, dan sit ons by gebaasde reënbakke en beskiller die een wat ons bevordert in die godheid. Geef ons dit stil. En wat ek ondervind het, die helfte van die gemeente sommer weet nie eens waar die leier bly nie. Hy lê op 'n dubbel bed, en die leier op 'n enkel bed. En waar het die mense gesê dit moet Sondag na Sondag? Hy moet jou op en af lê. Hy moet bevorder, dat hy weet die is hoe sy koskas moet doen. Hy het geluister na die roepstem.
elkeen wat die bevorder. As het waar, mannen van Here. Lang daar en die mannen as waar, dat kon je staan en dan kan ik zaterdag wie zag je dat niet. Hij net aan die vierde doen. Vierde dag. Maar nou, en dan gaat het zo goed. En zie je ook in de discipline kan je leren wat die aankomt. Ja, je is goed en alles. En je kan leren als ze zich aan het opleggen, als je de hoe je dan in het breed is. Maar ik praise you. Amen. As het wat? Je krijgt hier. Kom nou. Beleer en toeleer. Beleer. Amen. Ik wil niet zeggen, hier kom je aan zo'n dag, dus je moet zoet kopen voor dit. Als je moet zeggen dat het als het wat is. Ja. Moet je zo kwaad niet. Moet je zo kwaad niet. Praise hier jaar. Toen gaan het voor 6 maanden die ik dan waar ik mijn stem voor bijna 3 maanden verloren. En ik zei die Here, als ze mij gaan aanraken, gaan ik met die waarheid praten. En als die waarheid voor ochtend plezier maakt, als het beter om jullie kanten te komen en om jullie recht te maken, als om één dag weggeweest te worden, wanneer het dien was met mondbakjes, was die voor die is van die Here. Haal de kakken zondag en hij is van die Here, als net meer naar voor en weer naar achter. Maar achter de sloten zullen, dan praat hij maar, hij moet dat verkeerd gaan. Hij moet dat verkeerd proberen. Hoe is hij jullie opmerking? Ja! Doe elkaar met nachie. En dan kan je hier brengen. Als broer gebonden. Ja. Dan kan je hier losmaken. Als dan die jongen losgemaakt. En als met Joshua en dan gaat hij draaien. Met die empowerment to serve. Moet je dat doen. Zoveel als wat het met je goed gaat. Om mensen te leiden en te doen om met die beloofde landen te gaan. Want dan verloor ons visie. Vandaag wordt die apostol in je gegeven om te halen. En zelfs Joshua wat die stok gewoon vangen. En ook visie verloren in dit pad. Nadat hij voor hem gezegd is, maak je klaar. Trek in hier de Jordaan. Hij in hier die volk. Maar zelfs hij kon ook niet eens die volk in die beloofde land geleid heeft. Dat was toen hij mijn laatste mannen wat voor ingekomen. En gezegd, kom ons gaan oren. Als toen hij samenstemt, dan staat het vast. Als Isaac samen met jullie zijn rechts, dan kan jullie bij de beloofde land aangaan. En voor de vijand wat alles wat machtig zit, hij hoort de voetstappen van twee mijn laatste mannen zijn voeten. En het klinkt zoals een donderslag. En hulle hart weg. Hulle los die gejouw. Hulle los rijkdom. Die Bijbel zegt die blijven koren was zo groen. Hulle moest net die een trosmat om te gaan wijs. Moet het daar gaan. En dat het samen besluit om oor te drijven. Maar het is samen zwak in de was nu. Blij bij die empowerment to serve. Amen. En elke Here, kom ons ondersteun elkaar. En ik kan rijden. Jullie weten was op het Tijdenstadium die andere kerkelijke groepen gebouwd en samengewerkt. En toen was ik jullie bij mij in die bediening. Die mannen wat deze boodschap kan bedienen. Die mannen wat deze dienst kan leiden.